Deze nieuwsuitzending die gaat over geschiedenis van Nederland en aan Willem van Oranje. Die man die heeft geleefd van 1544 tot en met 1584. Dus hij is doodgeschoten toen hij 40 was. Nou, dan lees ik even voor. Precies, of hij is. Hij kwam. Prince of Orange in office? Nee, dat was hij in office. Wacht even, dus ik zeg het niet goed. Nou, in 1533 is hij geboren. En dan 1584, en dan trekken we maar naar 1581. Is hij 51? Ja, 51 is hij nou geworden. Ja, 51. Maar hij is ook niet oud. Dan lees ik even het stukje voor uit Wikipedia. En dan gebruik ik. Ik doe het een beetje afkorter. Ja? Het opent ermee met Willem de Eerste, prins van Oranje. Lalalalalala. Ook wel bekend als Willem de Zwijger. Willem van Oranje dus. Hij was de leider van de Nederlandse opstand tegen de Spaanse Habsburgers. En dat leidde tot de 80-jarige oorlog. Dat hoef ik verder niet voor. Nee, de vader is vaderlands. Nou, er staat hier. Eerst in het Engels. Doe gelijk in het Nederlands. Willem de Zwijger was een rijke nobele. En hij diende. Hij werkte voor de Habsburgers. Dat is een soort handelsgebeuren. En hij was ook deel van een soort van parlement van Margaretha van Parma. En zij was de toezichthouder van ja, Nederland, het Spaanse deel van Nederland. Maar, nou ja, Nederland dus. En dan komt hij. Unhappy with the centralization of political power away from the local estates. Dat is één ding. Hè? Hij was niet blij met de centralisatie van de politieke macht. Met de centralisatie van de politieke macht. Anders dan dat de politieke macht bij de lokale gebieden moet zijn. En niet een of andere. Lalalala, en nu gaan we allemaal dit doen. Willem van Oranje die vond van nee, dat moet je niet doen. En hij was dan toezichthouder van. Ik heb het net nog gezien. Dat was toch Holland. Zeeland. Wat staat er nou? Nou, je kan het ook zelf even met me meelezen. Maar hij vond dat die. Ja, stadholder. Nou, ja, stadholder of Holland, Zeeland, Utrecht en Friesland. Ja, stadhouder.
En hij vond, laat die Hollanders lekker de Hollanders zijn en die Zeelanders lekker de Zeelanders zijn. Die Utrechtenaren lekker de Utrechtenaren zijn. Wat ze daar uitvreten interesseert mij helemaal niks. En in Friesland moeten ze het helemaal zelf maar bekijken. Ik ben de stadhouder, meer niet. Dus ik zorg dat alles goed gaat. Dat is toch een taak, dat is een functie. Hij, Willem van Oranje, dat was een heerser naar het hart van Confucius. Ja. Confucius, die ken je toch wel? Die man die kon geen Nederlands. Maar op zijn Nederlands heeft Confucius gezegd: wat gij niet wil dat u geschiet, doe dat ook een ander niet. Je had hele regels opgesteld van hoe een heerser zich dient te gedragen. Want een heerser mag best een heerser zijn. Kijk, ik, Perry Winkel, ik wil helemaal geen kasteel. En dan eindig ik net als Olie bij Bommel met zo'n bediende. Moet je daar weer rekening mee houden? Nee, doe mij maar een kotje. Ja, dat is voor mij goed genoeg hoor. Maar een heerser, ja, kom op, je gaat een heerser niet in zo'n kelder zetten zoals ik. Ja, je woont niet in een kelder, maar dat is een blokkendoos. Voelt ook als een kelder hoor. Geintje. Nee, dat doe je niet. Nee, een heerser mag natuurlijk in een mooi kasteel wonen. Die krijgt iedere dag zijn papi. Je hebt een rol te vervullen. Bij de maffia is het andersom, hè? Dan vragen ze eerst om geld. En als je dan geen geld betaalt, dat dan beschermingsgeld heet, dan slaan ze je hele hebben en houden in elkaar voor 30%. En dan zeggen ze, nou, en dan komen we volgende week weer terug. En nou, als je dan nog steeds niet gaat betalen, dan slaan we de volgende in elkaar. Ja. Maar het betalen van belasting voor bescherming, er is niks mis mee. Waarom niet? Als je allemaal van die indringers hebt, van die rare lui. Ja, dan moet er wat iets gebeuren. Bescherming van nodig. En dat kost geld. En dat geldt ook op het politieke vlak. Een goede toezichthouder, een goede scheidsrechter, die fluit niet te vaak op zijn fluit. Want dan legt hij de wedstrijd dood. Wist je dat? Er bestaat zoiets als een goede scheidsrechter bij het voetballen. Een scheidsrechter die bij iedere scheet van Jan en Alleman gelijk... Vrije troep. Een goede scheidsrechter doet helemaal niks. Iedere speler die doet het in zijn broek, want die krijgt een seizoenskaart, dingen zo op het pupverbod. Die kan 3 wedstrijden lang fluiten naar zijn poen als hij maar 1 foutje maakt. Want de scheidsrechter ziet alles. Dat is het alziend oog. Hij snapt een beetje hoe het in elkaar zit. We hebben het over Willem de Zwijger. Dat was een goede toezichthouder. Dat was een goede scheidsrechter. Want hij zei helemaal niks. Daarom heet hij ook Willem de Zwijger. Dat was een observateur. Het moet een man van een ongelofelijk intellect zijn geweest. Rustig van karakter. Ja. Hij was geen voorstander van het feit dat de politieke macht, dus de concilies, de gemeentes, de ecclesiassen, dat er buiten de lokale gemeentes ook nog een soort supergemeente komt. Die dan gaat zeggen wat er in alle gemeentes moet gaan gebeuren. En
dat heet het centraliseren van de macht. Want de politiek is de macht. Ze hebben hier recentelijk in Nederland het lage btw-percentage met 50% verhoogd. Ja, dat is de politiek. Dat is jatwerk van onze pensioentjes, van onze omaatjes. Want ook jouw oma die betaalt 50% meer belasting over de noodzakelijke levensvoorzieningen, zoals water. En Willem van Oranje, die was tegenstander van het centraliseren van dat soort belastingtechnische behoeftes. Geniaal is die man geweest. Unhappy with the centralization of political power away from the local estates. En een estate is maar een stad of een staat. Stadsnaam. En daar komt ie. And with the Spanish persecution of Dutch Protestants. Nou, als we even geschiedenisles. Wat zijn protestanten? Voor de hand liggende is dat je zegt van ja, Martin Luther in 1511 in Wittenberg, die heeft een keten van protest veroorzaakt. Ja, Martin Luther was een protestant. Dat klopt. Ja, wie nog meer? Oeh, Calvin. Ja, dat klopt. Maar Calvin was ongeveer de tijd van Luther. Toch? En Luther die brak door omdat in zijn tijd die ene man en die ene was ook weer de in Württemberg of zo. Wat weet die man nou? De boekdrukkunst, daar gaat het om. Lettertjes van lood gegoten. Heel gedoe hoor. We hebben het over geschiedenis, hè? Maar voor die tijd gingen ze met een beitel, een hamertje of zo. En dan maakten ze van hout, maakten ze letters. Ja, die gingen zo lang mee. En toen kwam er een genie. Hoe heet die vent nou ook alweer? Dat was een Duitser natuurlijk. En die kwam met het geweldige idee van, hé, we moeten het omdraaien. We nemen een plank hout, een balk. En dan gaan we die letter, die gaan we eruit bijtelen. En dan hebben we een gaatje. En dan gieten we kokend lood in. Vloeibaar lood. Niet te heet natuurlijk. En lood smelt al bij lage temperatuur. Dat was de boekdrukkunst. Toen kon je stansen. Ja, want die lode letters die houden het wel vol. Die houten letters die waren na 500 pagina's al versleten. Nou, Calvin was in de tijd van Luther. Ongeveer pak een beet. Ik vind Calvinisme niet zo. Die Calvinisten die hebben wraak genomen op de katholieken. We hebben ja, moeite of zo. Ik vind het een beetje kinderachtig van die Calvinisten. En toen is er weer wraak genomen op de Franse Calvinisten. Nou, dat was zo mogelijk nog verschrikkelijker. Dat is ook weer zielig voor. Ja. En ze waren toch de bok geweest. Want, ja, iedereen wordt vervolgd door de katholieke kerk. Echt iedereen hoor. Tenzij je bereid bent om
op jonge leeftijd je penis te laten amputeren, dan ben je voor eeuwig lid van de katholieke kerk. Het hele begrip kastraatzanger, ja, dat is nu veranderd. Hè? Vroeger kreeg je dus gratis een castratie als je mooi kon zingen. Maar tegenwoordig krijg je gratis een castratie. Er wordt niet eens naar zangleskunst gevraagd of zo. Ben jij prof? Nee, het zit allemaal mee verzekerd in de verplichte gezondheidsverzekering. Ja, noem nog eens wat protestanten. Kom. Ja, je kent het wel een paar. In Tsjechië. Ik zal je een beetje op weg helpen. Dat is Jan Hus. De handel en wandel van Jan Hus. Dat is een spannend verhaal. Nou, het protestantisme is voor Luther begonnen. Wycliffe was er eentje. Er waren meerdere mensen. Waar het om ging, allemaal, is dat er een boek geschreven, of een boekwerk geproduceerd is door de mensheid. Er hebben honderden, duizenden, tienduizenden. Als je het hebt over aanvoerders en onderaannemers en onderonderaannemers en uiteindelijk dupliceerders. En dat door de jaren heen. En meer dan 1000 man hoor. Alleen al de King James. Die vertaling uit 1611. Even kijken, want dan was dus een. Ja. Dus. Hij is een overleden, dus Willem van Oranje. Goed in de context te plaatsen. Hij is overleden in 1584. En in 1611 kwam de King James pas. Dus hij moet dan misschien in de tijd van Bloody Mary. Of koningin Elisabeth. Misschien dat hij dan. Want je hebt eerst koningin Elisabeth gehad in Engeland. En na haar kwam haar broer of zo. En dat was King James. Of koning Jacobus, zeggen wij. James is geen Nederlandse naam. Jacob, zeggen wij. Jacobus. Dus 1584 en dan heb je 16 jaar erbij, dan zie ik op 1600. Dus 27 jaar na zijn moord, zijn vermoording. 27 jaar daarna. Ja, klopt. Een generatie verder. Toen kwam de King James. En in zoveel jaar na de King James, dat is 1637. 37 min 11 is 26. Dat is ook weer een generatie. Dus een generatie daarna kwam de Nederlandse vertaling. Van de gevraakte geschriften die niemand mocht lezen. En Willem van Oranje was uitermate ongelukkig met de vervolging van de protestanten. Dit was nog voor de King James. Toen al.
En Willem de Zwijger, Willem van Oranje, de vader des vaderlands, die deed mee met de Nederlandse opstand. En bevocht zijn voormalige werkgevers. Hij heeft ook de Nederlanders geleid in meerdere overwinningen in het gevecht tegen de Spanjaarden. Hij is geëxcommuniceerd en alles door de Spaanse koning in 1580 en vermoord door Balthasar Gerard, of Gerards, als je maar wil. Balthasar Gerard of Gerard in 1584. Je kan rustig zeggen dat Willem van Oranje, de vader des vaderlands, gestorven is voor de kutse klootzak. Want waar is het protestantisme nu? Willem van Oranje, dat was het de stadhouder van Holland, Zeeland, Utrecht, Friesland. Die wierp zich op. Die heeft ons geholpen. Maar waarvoor? Waar is ons protestantisme? En gaan we niet vertellen dat we met een geel hesje door Den Haag lopen en met z'n allen afspraken afspreken in Heerlen. En dan gaan we, dat zie ik ook nog op Facebook. We gaan met z'n allen een bus regelen en we moeten allemaal een tientje storten. En dan komt er een hele grote bus en dan gaan we allemaal door Heerlen heen lopen. En daarna gaan we door naar Jelin. Hij is van, ja, ga er weg. Dat is geen protest, man. Dat is het uitdagen van politieeenheden. Als ik daarbij heb over protest, ik vond dat Occupy vond ik nog wel leuk. In het begin dan, hè. Daarna vond ik er geen beat meer aan. Daarna vind ik het saai worden. In het begin vond ik het wel gaar. Kijk er wel met genoegen op terug, hoor. Maar is dat protest? Ik bedoel, Occupy was... Nee, het was niet echt... Occupy was geen protest. Het was een opvangplek voor dakloze mensen. Er was een dakloze jongen daar, van een jaar of 19. Echt heel fris, hoor. Echt heel... Ik zei, wat doe je hier, man? Nou ja, zei, ik heb helemaal geen woning. Ik moet slapen bij een vriend. En dan kom ik hier maar even langs. Nou, dan samen aan de speed. Dat was de eerste keer dat ik speed deed. Ja, en dan was ik gelijk strontverliefd. Ik denk, zo, dat is lekker spul, zeg. Dus, doorgeluld met die jongen tot 4 uur 's nachts. Ja, Occupy was een soort opvang. Ik hoop dat ik die jongen een beetje moed heb ingesproken. Maar het is geen protest. Want protest zit hem in het feit dat wij uitermate pissed off zijn dat ze onze geschriften, waar wij door minimaal 1500 jaar, dus dat zijn 1500 gedeeld door 25, c'est combien? Reken je even met me mee, ik ga niet vals spelen met een calculator. Maar 4 keer 25 is 100, denk ik. Nou, dan moet je dus 1500 gedeeld door 100. Dat lijkt mij 15. Oké, nee, dat gaat fout. Overnieuw. Nee, dat gaat wel goed. Ja, nee, dat gaat wel goed. 4 keer 25 is 100. 1500, als we daarvan uitgaan, het is waarschijnlijk meer, hè? Laten we uitgaan van 1500.
Dus 1500 gedeeld door 100 is 15. En dat keer 4, dat is 60. 60 generaties. Ons boek. Heb je dat goed begrepen? Kijk, 50 tinten grijs is geschreven in 3 maanden tijd met een zak cocaïne en weet ik veel wat. Een brunette en een blondine voor de inspiratie. Hey, een boek als 50 tinten grijs, dat schrijf ik ook in een weekend, behalve dat ik dat ga ik echt niet doen. Want ik kan het wel. Ik weet precies wat ik moet schrijven. Ik ben taalkundig, snap je? Even, we hebben het over Willem de Zwijger en al die andere dingen, maar nu even over 25 grijze. Ja, waar die hele business over gaat, is dat die wijven de bek moeten houden. En die mannen zijn de baas. Soms is het leven te leuk om erover te lachen. Maar waar is ons protestantisme? Waar is Willem de Zwijger? Die is doodgeschoten door die Spaanse koning. En Spanje, dat mag je toch wel weten, Spanje is van oudsher het meest katholieke regionale gebied van altijd. De Spaanse koning, dat is een knechtje van de paus. Willem de Zwijger is doodgeschoten in opdracht van de paus. En de paus zei alleen maar tegen die Spaanse koning van oké, ophouden met die handel, laat me zitten. En die doodsverklaring die is afgegeven door de Spaanse koning, dat was in 1580. Ja, dat is 40 jaar na de oprichting van de Jezuïeten. Je kan rustig zeggen dat onze Willem de Zwijger, dat is onze Abraham Lincoln. Abraham Lincoln, laten we dit er even bij pakken, want het is precies hetzelfde. Abraham Lincoln was een man van woord. En dan was er een katholieke priester, of zoiets, hij is in de katholieke kerk. Chiniqui, heette die man. Hoe je het nou precies schrijft? Chiniqui of zo? C-I-N-N-E-Q-U-I. Chiniqui, met een H ertussen. Chiniqui. En die had een veroordeling, een aanklacht in de schoenen geschoven gekregen. En dat had hij helemaal niet gedaan. Hij werd beschuldigd, dus die priester in kwestie, die katholiek of wat hij maar was, bisschop, nee, hij was geen bisschop, van iets wat hij helemaal niet had gedaan. En Abraham Lincoln, die was zijn advocaat. En hij was nooit naar een rechtsschool geweest. Dat hoefde in die dagen ook niet. Een advocaat was genoeg. Dus iemand die dan, als advocaat heb je alleen maar het verhaal van de verdachte. En jij maakt daar jouw verhaal van. En jij doet het woord in de rechtszaal. Dat was de advocaat. Dus Abraham Lincoln had geen rechtsdiploma. Die was niet meester in de rechten of zo. Maar dat hoefde in die dagen niet. Zou jij die dagen ook niet terug willen? Dan ben ik jouw advocaat.
Ik zou het ook kunnen. Nou, en Abraham Lincoln, die heeft die Charles op zijn Engels, Chiniqui verdedigd. En hem viel, Chiniqui zag dat er Jezuïeten in de rechtszaal waren. Is het 1850 of zo? Nou, de Jezuïeten, die in 1540 gesticht als de militaire, de Hashashin, de moordtak van de katholieke kerk. En er waren Jezuïeten in de rechtszaal. Ah, en Chiniqui, Charles, die werd vrijgesproken. En Abraham Lincoln, die liep met hem naar buiten en die man begon te huilen. En Abraham Lincoln zei, wat jank je nou? Ik heb je net vrijgesproken. Ja, zei Charles Chiniqui. Dan zag je die Jezuïeten zitten. Die gaan jou vermoorden. Ik had jou dat niet mogen vragen. Dit is jouw eigen, jouw doodsvonnis. Nou, en Abraham Lincoln is vermoord door, weet je ook wie? William Booth. 5 katholieken waren er ingezet op de moord op Abraham Lincoln. 5. Waaronder een vrouw. En William Booth is dan doodgeschoten in het theater waar die Abraham Lincoln aan het doodgeschoten. Van die andere 4 zijn er 3 opgepakt en opgehangen. Waaronder de moeder en haar zoon. Die heeft weten te ontvluchten via katholieke kloosters. En naar Rome toe. En daar kreeg hij een functie. De Papal Knights. Hoe dat? De ridders van de paus. Ja, leer je geschiedenis. En wij de protestanten, wij weten dat. Wij weten dat die katholieken, en dan nu nog meer vernieuwd met de Jezuïte orde, en nu nog meer vernieuwd met het homohuwelijk, en nu nog meer vernieuwd met gratis penisamputatie en tietenamputatie, en geef je kind als het 6 is, dan mag het even kiezen of het een mannetje of een vrouwtje wil worden, en dan krijg je deze pillen. Ja, ja. En waar is het protest? Weet jij het? Zo, mijn tante Til is protestant. Die laat zich geen fuck wijs maken. Mijn volle nicht Sanne was een protestant. Die laat zich helemaal niks wijs maken. Dat is mijn mening dan, hè, over deze 2 vrouwen. En mijn volle neef Isidor lijkt me ook een protestant. Hele goede protestanten. Die doen niet mee, namelijk, met die katholieke onzin, zee van ideeën. Straks krijg je nog dat je mensen zeggen, ja, ik ben eigenlijk geboren als een mens met maar 1 oor en ik heb er 2. En ik wil even aan de dokter vragen welk oor dan te veel is. En ik wil dan wel lijken op Theo van Gogh, die ook zijn oor eraf gesnoeid. Nee, Vincent van Gogh. Dan krijg je een gratis ooramputatie. Ja, ha, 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 ha. Vincent van Gogh, die deed dat zelf. Sukkel van een vent, by the way.
En Theo van Gogh vind ik ook zo'n slapjanus hoor. Iedereen zegt dat hij doodgeschoten is op de Linnaeusstraat. Daar heb ik een beetje moeite mee, hè, met dat verhaal. Die vage berichtgeving en denk ik, oh, is het alweer zo laat. Lekker vaag bericht geven. Hij is doodgestoken door een Mohammedan. Ja, Mohammedanen, dat zijn katholieken. En Vincent, Theo van Gogh en Vincent ook natuurlijk. Dus de ene katholiek heeft de andere katholiek vermoord. En dan moeten wij gaan huilen voor wat eigenlijk? Voor die katholiek die katholiek heeft vermoord? Of voor die katholiek die is vermoord door een andere katholiek? Wat is de reden tot verdriet? De katholieken houden toch van moorden? Er 500 miljoen van ons hebben ze er zonder meer gechopt. Sinds de teller is begonnen met de wedstrijd, die bieten kiept. En dan boep, zoveel seconden. Ja, 500 miljoen tot nu toe. En die katholieken houden toch zo van moorden? Nou dan, wat hebben ze in Vietnam gedaan? En waar is ons protest? Wanneer is er nou eens iemand die tegen Mark Rutte zegt, wat vindt u van de Bijbel? Alleen maar dat, hè? Of nog betere vraag is, heeft u een gedachte over de inhoud van de Bijbel? Of wat is de Bijbel volgens u? Want de Bijbel, dat is geschreven, dat heb ik net uitgelegd, in 4 keer 15, dat is 60 generaties. Dus we hebben een boek samengesteld door 60 generaties mensen. En wat vindt Mark Rutte van dat werk van die 60 generaties? Ja, kom erop. Waar moet ik dat allemaal gaan doen? Nee, waar is jullie protestantisme? We hebben al die belachelijke dingen gehad. Ja, maar die katholieken, het wordt niet leuker, man. En Willem de Zwijger, de vader des vaderlands, die had het in de gaten. Die spande zich voor ons in. Uit geloof voor de goede zaak. En wat hebben wij gedaan met zijn offer? Want hij wist wel degelijk dat hij gevaar liep. Maar waarvoor is hij gestorven? Hij was niet blij met de vervolging van de protestanten. En hij ging schouder aan schouder met de protestanten. Maar Willem van Oranje was een slimbo. Die werd doodgeschoten. Waarom hebben wij dan die man geaccepteerd als leider? Hadden wij niet, net als Charles Quigley, tegen hem moeten zeggen van doe me niet, want zo dadelijk word je doodgeschoten. En dat zal voor niks zijn, want wij gaan helemaal jouw idee van protestantisme, wat jij ervan vindt, net als Adam Smith, dat komt nog een eeuw later, hè. Ja, dat, nou nee, maar dat gaan we toch niet doen, want wij zijn een stelletje slapjanussen. Hè? Willem van Oranje,
Willem de Zwijger, die heeft zichzelf laten, ja, die heeft dat risico genomen voor een stelletje slapjanussen die helemaal niet protestants waren. Dat zijn een stelletje meelopers en die stemmen voor homohuwelijken en btw-verhogingen en penisamputaties. Hey, dit was even mijn gereformeerde aard die naar boven kwam. Ach, allemaal een korreltje zout nemen. Mijn penisamputatie is helemaal niet erg. Dat is heel leuk, kerel. Dat is reuze goedkoop. In Thailand heb je dat zo voor elkaar. En dan betaal je daar in burrito's. Of hoe heet het ook alweer? Bakuyo. Maar dat is niks hoor. Dat is één bakuyo voor 100 euro. En kortom, reuze goedkoop. En dan kan je daarna, kan je ook, als het dan helemaal klaar is, dan moet je een paar uurtjes bijkomen, dus echt niet langer. Wordt allemaal heel goed gehecht en dan heb je net echt een kutje en een gat. En dan kan je direct door, voordat je naar het vliegveld gaat, naar die Thaise toestand. En dan krijg je dan word je eventjes toch wel geneukt. Eindelijk een keer. In het voorgat. Ja, dat is jullie mening, hè? Ik vind het walgelen. Ik ben blij dat ik Willem de Zwijger niet ben geweest. Ik laat me niet doodschieten door een Balthasar Gerards. Dat voor jullie zeker, voor jullie zaak, voor jullie heil. Willem de Zwijger is doodgeschoten helemaal voor niks. Mensen met een leuke taalbeheersing, maar niet protestant. Nee, we lullen met alles mee. Oh, Matthijs van Nieuwkerk is op tv. Oh. Het is alweer te bescheuren, hoor. Ik weet niet wat ik ermee aan moet. Ja, wat moeten we nou? 60 generaties zijn bezig geweest om een bibliotheek. Dat is het, hè? Het is een verzameling van boeken. En er zit een breekpunt. Dat is heel duidelijk. Je hebt dat dikke stuk, dat is 90%. Allemaal boeken. Nog een boek. Jeetje, wat een hoop boeken zegt. Oh, wat een hoop boeken. Oh, dit boek, dat boek. En dan kom je tot het laatste stukje. En dan krijg je ook boek. Openbaring. Ja. Revelation. En niemand leest het. En iedereen zit wel lekker naar YouTube te kijken. En Holland's Next Top Dik of zo. Oh, de beste lul van Nederland. Dat mis ik nog hoor. Weet je van die hele zedige uitzendingen houdt. Dat wanneer een beetje afgetrainde kerels. En dan gaat het om de combinatie van de afmeting van de penis. Die moet mooi geschoren zijn. En vind ik wel. Dan mag je eigen textiel kiezen. Maar heb je ook van een spandex of zo. Sommige mannen vinden dat ook lekker. Hè? En dan loop je dat podium op en zeg je, hi, I'm too sexy for my shirt. En je hebt helemaal geen shirt aan. I'm too sexy for my shirt. I'm so sexy, it hurts. En dan de mensen kijken alleen maar naar Holland's Next Top Dick. Daar zijn jullie toch mee bezig. Ja, geef het nou eerlijk toe. En waar is Willem de Zwijger dan voor doodgeschoten? Ja, omdat hij de heerser wilde zijn, de leider wilde zijn, de aanvoerder, de Führer wilde zijn van een stelletje stomme idioten. En dat is richting waarheid, hè? Nou, niet voor iedereen. Wel voor de moeder van mijn kind. En mijn eigen moeder is ook niet protestant. Mijn dochter is ook katholiek. Ja, iedereen in de kerk is katholiek. Atheïst. Katholiek. Nou kijk, ik ben zelf ongelooflijk verstandig. En ik weet wel degelijk, Perry, dat er een boekwerk, een bibliotheek is gemaakt.
door 60 generaties van mensen. En dat is één congruent geheel. Dat weet ik wel degelijk. Dat weet ik wel degelijk. Maar ik wil daar niet van op de hoogte gebracht worden. Ik verkeer liever... waar woon ik ook alweer? Zoetermeer-West of zo. En Christus Jezus heeft gezegd in zijn bergreden, zalig zijn de armen van geest. Maar daarmee bedoelde hij niet, zalig zijn de mensen die niet begrijpen wat ik bedoel als ik zeg, zalig zijn de armen van geest. Want anders had hij dat toch niet gezegd? Ja, denk een beetje na, jongen. En wees alsjeblieft, want Willem van Oranje, die heeft zich opgeworpen als leider. Van nou, oké, dan ga ik jullie wel even helpen. Want ik vind het ook totaal onterecht wat het katholiek gebeuren hier aanricht in Nederland. Dit kan niet. Friesland moet Friesland zijn, Holland is Holland, Zeeland is Zeeland en Utrecht is Utrecht. En hou die katholieke kutzooi buiten de deur. Hij is doodgeschoten. En wat doen wij dan? Nee, we gaan lekker onze kinderen laten we op een knietje zitten met de billetjes omhoog. Zodat meneer pasteur daar een goed beeld in kan krijgen van hoe de achterkant in elkaar zit. Dat laten wij gebeuren. Ja, maar niet echt. Ik ben er nooit bij geweest. Ja, waar je ook niet bent geweest, was die bijeenkomst van Kevin Annette in Waalwijk. Of wel? En dat was aangekondigd op internet. Ik ben er wel geweest. Ik heb Martin meegenomen, Marco meegenomen en Claudia. En waar was jij? Waar is jouw protest? In plaats dat jij zegt, van, nou, ik vind het wel best dat de BTW omhoog gaat van 6-9%, want ik heb nog 90 cent voor 2 blikjes bier, maar dan moet ik nog wel een dubbeltje erbij lenen, maar dat kan ik wel voor mijn buurvrouw. Nee, je bent geen protestant. Want je weet niet wat tegen je protesteert. Als jij begrijpt wat de inhoud van de Bijbel is, dat boekwerk van 60 generaties, en je kijkt naar de wereld om je heen, dan ben jij een protestant. Ze hebben onze geschriften vernacheld, belachelijk gemaakt, alsof het boek Hosea niet klopt. Maar dat durven die lullo's niet, hè, om Hosea te betwisten. Nee, die gaan alleen maar lopen zeiken over het feit dat Jezus gelopen heeft over water. En dat Mozes het volk Israëls uit de slavernij heeft bevrijd door het water te scheiden. Over het boek Hosea wil jij het niet hebben? Nee. Want dat heb je nooit gelezen. Dat is erg slecht, hoor. Echt voor jullie is dat heel slecht. Ik kan zeggen dat Willem van Oranje, ja, die is dan doodgeschoten door Balthasar Gerard. En ik heb mijn Bijbel begrepen. Dus voor mijn leven, mede door hem dan, hè? Want hij is niet de auteur van de Bijbel. Maar aan hem heb ik te danken, onder meer, dat ik de Bijbel in handen krijg.
toen ik 12 was. Mijn dochter, toen ze 18 was, die gaf ik een King James en die liet ze op de grond vallen. En dan denk ik, oh, van God voor mijn kutties, man. Waar is Willem van Oranje voor gestorven? Voor dochters die de Bijbel op de grond laten vallen? Willem van Oranje heeft bij zijn, was hij aan het sterven en dan zei hij op zijn Frans, mijn volk, mijn arme volk. Ja, terecht. Ik zou zeggen, mijn arme Willem van Oranje, mijn arme Willem van Oranje. Jij hebt gegokt op een partijtje bagger. Hij had beter ergens in Friesland zo'n lekker haasie en voor de rest helemaal nergens iets mee bemoeien. Terugtrekken, net als Martin Heidegger, en lekker oud worden. En schrijf wat op. Even over die moord op Pim Fortuyn. Daar klopt iets niet aan. Daar is iets raars mee. Pim Fortuyn was een katholiek. Een sodomiet ook. Een reetredder. Om het maar zo netjes mogelijk te noemen. Je moet het niet doen, by the way. Reetridderen niet. Erg ongezond voor je lichamelijke moleculen samenstelling. Misschien wist je het niet, maar jouw lichaam is één grote grenzeloze ontvangststation voor immigranten. Zoals boterhammen kaasmoleculen, dat zijn hele lekkere moleculen. Maar je hebt ook andere moleculen en die zijn... Er zijn een soort terroristische eenheden, zoals salmonella. En, oh, hier is wel lekker. Uitvreters heet dat. Uitvreter moleculenorganisatie. Die evolutionisten moeten daar het nog eens even over gaan hebben. Waar komt salmonella dan vandaan? Dus wij stammen van de apen af en salmonella stamt af van de... Anyway, anale seks, dat moet je niet doen. Ik zal wel even een uitzending over wijden, dat je dat niet moet doen. Dat is erg onverstandig. En Pim Fortuyn heeft dat gedaan. En die moord op hem. Ja. Net als die Matteo van Gogh, dan denk je van wauw. En ik denk dat Pim Fortuyn, die is dan wel aan de flardige dinges. Maar Theo van Gogh? Vond ik ook zo raar, hè? Dat er is een foto gemaakt dat ze over het lijk van Theo van Gogh alleen een laken hadden neergelegd en daar een foto van maken. Waarom stond er geen scherm omheen? En met Pim Fortuyn was het ook zo'n dramatische foto. Maar ik denk dat Pim Fortuyn doodgeschoten is. Maar ik weet het niet zeker. En Pim Fortuyn had het op zekere hoogte gelijk, maar... Ah, kom. Nee, hij was katholiek. Het is ook weer zo'n katholiek die vermoord wordt door de katholieken. Nou, Theo van Gogh was ook katholiek. Vincent van Gogh ook. Allemaal bijbelongelovende mensen. Ja, wat maakt mij eruit? Ik ben benieuwd hoor, hoe het verder gaat met de wereld.
Het aantal mensen dat daadwerkelijk leidt, dat zijn de bijbelgelovende christenen. Dat zijn de enigen die kunnen lijden. Die echt pijn kunnen hebben. Die 's morgens vroeg huilend wakker worden. En zich 's avonds weer in slaap houden. Dat zijn de enigen die lijden. De rest... Al die atheïsten en homoseksuïsten, weet ik van vals. Ik wil een penisamputatie. En wel een beetje goedkoop. Oh, het is gratis. Ik wil... Ja. Het maakt niet uit dat dat soort zakkenmoleculen, die toch niet van de apen af kunnen stammen. By the way, wetenschappelijk bewezen. Je kan niet van de apen afstammen als je eruit ziet als een mens. Eruit ziet als een gorilla en je zegt ik stam van de apen af, dan denk ik van ja, lijkt me wel, ja. Weet je dat die club van, we hebben het over Willem de Zwijger, hè? Maar die katholieken, die zijn zo gek, man. Maar ook weer zo gek, nog niet. En je hebt die Helena Petrovna Blavatsky. En dan haar leer zegt dat de apen afstammen van ons. Nou, volgens de Bijbel is dat onnodige disinformatie, hoor. Maar het idee is aardig. Ik krijg even de slappe lach. Maar zijn jullie als Nederlanders wel waardig dat Willem de Zwijger zichzelf heeft geëxposeerd en is kapotgeschoten en dat hij dan... alleen maar het beste bedoelde voor een stelletje zakkenmoleculen die heden ten dagen 2019 allemaal geloven dat ze afstammen van de bonobo's. Nou. Ja, die boer die ik liet, was terecht, hè. Sukkels dat jullie zijn. Nou, niet tegen jou als luisteraar. Ik zat even in mezelf te praten. Dat mag toch een keer gezegd worden, of niet? Nou, ik heb ook emoties. Maar dat komt omdat ik geef. Ja, omdat ik mind, op z'n Engels. I mind. I care. Ik ben gehecht. Net als Willem de Zwijger. Die was, ja, niet dat ik dezelfde ben, maar hij heeft een hele geniale kerel. Die al zijn, die zijn leven heeft ingezet om doodgeschoten te worden voor een stelletje zakken moleculen die afstammen van de aardappel dan. Ja, zo stom ben ik ook. Dus in die zin lijk ik op Willem de Zwijger. Ik zit ook maar een beetje uit hechting met jullie grapjes te maken. Want ik wil heel graag dat jullie de Bijbel gaan begrijpen. Met 50 tinten grijze, laat maar zijn, dat maakt niet aan. Niet te veel porno kijken, niet de hele tijd masturberen. Niet zo handig. Dan lees je Bijbel. Niet te veel suipen. Ik zou het niet doen, hoor. Ik zou echt zo min mogelijk drinken. Het liefste heb ik dat je helemaal niet drinkt. Ik wil ook niet dat je tabak rookt. Allemaal niet. Geen wiet. Ook geen hash. Niet. Ik wil dat je met al die consumptie stopt. Want ik ben econoom. Ja. Zolang iedereen bier gaat lopen zuipen, ja, dan denken die producenten, nou, we doen er even een centje bovenop. Jullie moeten zo min mogelijk drinken. Dan daalt de bierprijs.
En ik ben toch al verloren. Mij hoeven ze niet meer dood te schieten. En trouwens, ik heb helemaal geen invloed, dus... Ik kom hooguit in de Bijlmerbaaiers terecht. En dat is dus mijn plan. Dat mag je niet verder vertellen. Wat een heisa, man. Misschien haal ik nog het NOS-journaal. Not. Ik denk dat Willem van Oranje een geweldige vent was. Een zegen voor Nederland. En doodgeschoten voor een stelletje hondentrollen. Nou, dat maakt jezelf al tot een geniaal persoon, vind ik hoor. Dat je geloof hebt in hondentrollen. Die je penissen laten amputeren en hun kinderen laten vaccineren met thimerosal. Dat is een Nederlandse naam. Thimerosal op zijn Engels. Ja, als hij dat allemaal geweten had, had hij tegen die protestanten gezegd, ja, bekijk het maar. Het is een leuk idee, maar het gaat niks worden, jongen. Een keer maar terug tot het katholicisme, want dat gaat het toch worden. Iedereen wordt katholiek, atheïstisch, penis amputerende, tiet amputerende, zeg het maar. Ja, ja. Ja, ik denk wel dat, ja, Willem van Oranje is gestorven voor mij, voor mijn heil, dat wel. Ik ben blij dat die vent dat gedaan heeft. En hij was niet eens een bijbelgelovende christen of zo. Denk ik. Dat staat hij niet onbekend. Het is meer een handige man. Taalkundige. Want die uitspraak. O mijn volk, o mijn arme volk. Dat heeft ze Frans. Willem van Oranje was een bijzondere man. Net als Abraham Lincoln. Reuze bedankt voor het luisteren naar jouw Nederlandse geschiedenis. Wij Nederlanders zijn een bijzonder volk. Onze taal heeft zich mooi ontwikkeld. We zijn de enige taal ter wereld die ieder jaar weer iets aan verbeterd kan worden. Met het groene boekje. Ja, aardappelpuree, daar zijn we wel over uit. Nou, een e-mail is E-streepje en dan M-A-I-L. Want anders is het E-mai. Dat is weer iets anders. We hebben een bijzondere plek in het taalspectrum, namelijk bovenaan. Onze taal is inhoudelijker dan Duits. In de zin dat kortheid. Dus in de kortheid zijn wij inhoudelijker. Weinig frasen. Engels is ook zo'n taal. En die leidt tot heel veel frasen. Nederlands is Indo-Europeaans, puur sang, de puurste vorm. In mijn optiek, dat plaatst ons op een hoger stoel.
En laat Willem van Oranje niet doodgeschoten zijn voor een doelloze operatie. Wees protestant. Leer je geschiedenis. Heb je vijanden lief? Alle katholieken, dat zijn je vijanden. Alle atheïsten, al die penisamputeerders, al die andere transgenders, dat zijn je vijanden. Je mag er niks mee te maken hebben. Maar je moet wel van ze houden. Snap je? Willem van Oranje mag niet voor niks vermoord zijn. Zijn dood moet een doel hebben gehad. En zo niet, schande over Willem van Oranje. De sukkel dat hij zijn ziel en leven heeft gegeven aan een stelletje non-protestanten, schijn-protestanten. Super bedankt voor het luisteren. Ik vind het heel erg fijn. Dit ging over jouw geschiedenis. Dit mag je ook aan kinderen van 8 jaar laten horen. Geschiedenisles. En hoe het ook alweer in elkaar zat. En dan zeg ik op zijn Hamburgs. De stad die door, in dit verhaal, de Spaanse koning. Dat is het Vaticaan natuurlijk. De stad die door Rome, door de paus, door het pausdom, is gevuurbombardierd. Gefeuerbombardierd. Op zijn Hamburgs, zag ik. Tjus! En dag lieverds.